Nou, ik heb al heel vaak aanvraag gehad van wanneer ga je nou eens al je liedjes doen bij een optreden? Een optreden is natuurlijk altijd een half uur. En ik heb nu iets van 13 of 14 eigen liedjes. En die wil ik toch graag laten horen. En we zijn natuurlijk bezig met een album. En dat gaat tegen die tijd is dat klaar. En dan wil ik echt al mijn eigen liedjes gaan zingen. En het worden zelfs 2 dagen, dus het is 13 en 14 maart. En 13 maart is alleen maar staand publiek. En 14 maart is een soort dinnershow. Dus dan ga ik ook rustige liedjes zingen. Er wordt heel vaak gevraagd bij mijn optredens van... kan je eens een rustig liedje zingen? Of dat liedje willen we eens horen. Dus ik ga echt wat het publiek wil, dat ga ik allemaal doen op die dag. Kan je al iets meer vertellen over het nieuwe album? Ja, vooral ook de liedjes die al bestaan. Een bom komt erop, een lange nacht. Dansen, stap voor stap natuurlijk. Maar ook hele nieuwe dingen. Ik ga meeschrijven aan een ballad. En ik vind het toch leuk om de mensen ook andere dingen te laten horen. Ik zing heel vaak vrolijke liedjes en heel dansbaar. En het is nu ook wel leuk om bijvoorbeeld eens een rustig liedje te laten horen. Want ja, als je constant maar hetzelfde doet, dan worden mensen een keer zat. Ze kunnen niet altijd maar volop lopen te springen en te dansen. Het moet ook een rustmomentje zijn. En daarvoor wil ik nu ook bijvoorbeeld een paar rustige liedjes gaan opnemen. En dat wil ik laten horen op mijn album. Ja, ik ga natuurlijk nu een concert geven dan de 12 en 13 maart. En dat is dan in de A12-zaal in Bunnik. Maar ik hoop toch een keer bijvoorbeeld op een Ahoy of Heineken Musical. Het liefst bijvoorbeeld de Kuip of een Arena-concert. Je moet gewoon heel groot denken, vind ik. Maar dat zijn toch wel dromen. En dat dan iedereen echt alleen maar eigen liedjes meezingt. Niet meer dat ik een liedje van iemand anders hoef te doen. Maar echt alleen maar Henk Dissel liedjes. Dat is een droom voor mij. En daar ga ik wel heel hard voor werken.